En van het een komt het ander. Want dan stonden we heen en dan komt er immers naar buiten. Dag meneer. Oh, dag. Ja. Gisteren ik iets met. Dan zei ze net jonge man tegen mij. Hey. Hoi. En gemakken, hoi jij ook. Ja. Pietje met de klauwen was de hobby, hè? Nou ja, we zogen wel de veugelhuisjes, maar de echte trigger, dat is het blauwe huisje. Vind ik eigenlijk het blauwe kastje. Ja, het van alle schatkast. Het van alles schatkast. Ja. Ja. Nou, ik weet dat wij in Zittert al een paar keer tevergeefs hebben aangebeld. Ja. En die lui had je in een kastje, daar koesten mensen wat inzetten. Ja. Voor me, ja, kijk. Het wisselt de hele dag. Dat is ongelooflijk. Iedereen zit erin, iedereen zit eraan. Je kunt ze gek niet noemen of het steekt er wel in zin. Ja, die zijn nu leeg. Ja? Ja. Oké. Ja. Van alle schatkastje. Ja. Er is dus iemand die gewoon een klok, hij stond, waar er niks meer mee deed. En... Klok, parfums, de wil het niet weten wat de lui erin zetten. Glazen beer, ik kreeg nu iemand me gevraagd voor glazen beer erin te zetten. Dus ik zit erin. Een veiligheidsbril? Ja. Hier gaat voor gootbescherming, ja, wie komt ze erop? Ja, heel belangrijk hè, goed Heel bescherming. belangrijk. Ja, ja. Heel belangrijk. Stel dat zoiets in de goot terechtkomt. Ja, weet je wat ik ook een leuke vind? Nou? Dat iemand er allemaal taschen in gelagen heeft voor het moment te nemen. Zo'n tasje. Ja, dat is het truitje. En wat weet is ik dit? niet. Dit is Dit is babykleding. babykleding. Kijk, en dit zijn allemaal, hebben ze allemaal taschen in gezet. Dat is de lui het goed. Met, is toch niet, is toch geinig. Geweldig toch? Nou, en in Zittert hij is er ook bijvoorbeeld conserveblikken ingezet. Met weet ik veel wat. Ik wil eigenlijk niet naar wat eten. Dat wil ik eigenlijk niet. Niet? Nee. Ik wil eigenlijk dingen erin die nu iedere dag kunnen gebruiken, uur voor hebben. Mensen die er gewoon verroezen, die zetten bekertjes erin, die zetten gekste dingen erin. Ja, want eten is link, hè, want voor hetzelfde geld zussen het op straat van bij loop, hè, als het over de datum Ja, is. maar daarvoor. Dus daarvoor wil ik het ook niet. Dus, En wie kwam gewoon op het idee? weet ik niet. Ik heb altijd zo'n rare ideeën. Dit ook zo gaat. Dit komt van de bekende bokkerijer. Die dingen de steul weg. Ik denk, weet ze wat, zet ze dan neer. En ze zitten nog lekker aan. En ze zitten goed vast ook. Toch hè? Ja. Ja, precies. Zo'n dinger, dat is ook door met. Ik maak ook van allerlei... Ik heb er bijvoorbeeld schors, hè. Van schors heb ik lampen gemaakt. Schors gevormd. Als achter de ramen zit. Dat is schors. Och, verrek ja. Dat is gevormd en dan heb ik een lamp ook nog gemaakt. Zo'n ideeën. Ik zie en gaat van dingen. Ik neem het met. En loopt het een beetje? Ja, ze komen van... De handel? Ze komen van heen en weer. Echt waar. Ze Voor komen van... veugeluusjes? Ja, Ja? Lanaken, Maasmechelen, Halen. Ik heb neer Oeteren komen ze van. Ik heb Lien Zusteren. Overal komen ze vandaan. Maar hier wordt veel gewandeld, hè. Dat is het ding ervan. En het gesproken woord, hè? Mond-op-mond reclame. Mond-op-mond reclame. Ik maak alles van recycled spullen. Dat is niks nieuw. Dat wil ik niet. En dan hangen er geen container in neer ziet staan voor ijzer of weet ik het, maar ik gewoon ervoor verhouden in. En daar heb ik de werkplaats bovenop zolder. Oké. Bejaardenhuisje. Zo bejaard is het toch nog niet? Nee, Van John. ik ben niet toevallig terechtgekomen. Maar ik ga niet ook nooit meer weg. Hoe lang woont ze? 38 jaar. Ja. Alsjeblieft. Ja, 38 jaar woont er eigenlijk. De gek. Ja, dat ja. zei ze, Ik dat zeg zei alles ze. zelf en dat meen ik. En ja, het is gewoon eigenlijk als vrijwilliger begonnen. En doordat de vraag. En als kinderen komen, hè, vaak genoeg. Hè, dat is zo leuk als kinderen komen voor een vogelhuisje. Dan komen ze van, ja meneer, ik heb maar €4. Ja, wat heeft ze dan? Je geeft toch een vogelhuisje?
vind ik. Dat is kinderkorting. Ja, maar dat kinderen met de natuur bezig zijn. Dat vind ik een heel groot pluspunt. Ja. En ja, loodgeweren. Ik bedoel, spas, daar heb ze plezier aan. Maar John, ben je een kind van het dorp? Ben je echt van hier? Ik ben eigenlijk van Amstelrooy. Dus een 18 jaar van Kaapman. Alles zeggen de bidet. Ja, als Country home. ja. Iedereen die wel eens in Oosterhoorn is geweest, heeft, moet Jan van Kep kennen. Precies. Ja. En ik kom hier in het dorp en toen zeiden ze in Amsterdam, jong, wie durft toen in zo'n riek dorp te gaan wonen? Want Zwijkhuizen is steeds bekend als een riek dorp. Ja? Ja. En dat komt door die grote villa-wijk die daarachter naar de rand gebouwd is. Oh ja. Er zijn de doktoren, DSM-directie, noem maar op. En toen zeiden ze, het rijke dorp Zwijkhuizen. Ja, Lu moet er toch gaan te kallen hebben, hè? En te zeveren. En die gewoon naar met, hè. Nou ja. Maar... Oké. Ja, toch? Ja. Nooit heimwee gehad naar Oosterhoorn? Ik ga minstens 4 keer per week naar Amsterdam. Maar ik ga niet nooit meer weg. Oké. Leuke buurt, heel sociaal. En dat mis ik wel eens ergens. Hier kent ook iedereen, hè. En we komen ook een vuur elkaar op. Ja. Dan zit ik het nodigheid wie door het buurvrouwtje zit. Want, jongen, ik heb eigenlijk zin in een heel klein bankje. Nou, loop ik tegen het lief. Ik maak dat. Die buurvrouw, ik ben nu op de zolder bezig voor die buurvrouw. Ook een bankje. Ja. Zo gaat het leven, hè. Zo gaat het leven. Wat hebben ze altijd gedaan in het leven, Oh, dat John? wil ze niet weten. Ik ken een Nou, bootje. dat vroeg ik het niet. Een groot winkel, voor mijn raceman. Ik heb in de uitvaart gezeten. Dus lui ophalen, restaureren, verzorgen, heb ik erbij gedaan. En Serieus? Ja. Het meest mooie werk wat ik ooit gedaan heb. Nou, nee, de manier of ander, maar dat heb ik al eens dukker gehuurd van mensen in die branche die zeggen van... Een verslavend werk. Er is niks mooiers als Is dat het ze mensen richting hun nabestaanden, de overledenen, Nu weer kippenvel gewoon. kan presenteren, Ja. zodat ze op een hele mooie manier afscheid kunnen nemen. Heel vaak, en dat heet dus ook, er is een verkeersongeval. Ja, het is verdrietig genoeg. De lui rond gezond en wel naar buiten. Komen nooit meer terug. Maar die wil wel s'avonds afscheid kunnen nemen. Ja. En voor dat klaar te krijgen, voor dat te doen, voor dat te maken, te doen, restauratie, mogen ze het eigenlijk niet zo zeggen, maar ze zus het wakker wel. En dan die dankbaarheid. Ik kan het nooit in de vuurde gang vullen. Nee, van nooit niet. Hoe lang heeft ze dat gedaan? Bijna 30 jaar. Erbij, hè. Bij het werk van VND. En toen ben ik... Wat deed ze bij VND? We mogen dat zeggen, hè? Want het Ja, zeker. het besteedt niet meer. Ik ben begonnen bij de woninginrichting in Sittard. Oké. En Te gek pand trouwens. ja, ik vond het oude dat hij ze nooit mogen boeren. Dat vind ik dus, hè. De VND is het nooit dat oude geboer mogen aanbreken. Ik vond de VND in Venlo vond ik ook een te gek pand. Omdat het had iets van, ja, maar ja goed. Het hij het. Ja. Ik ben er ook mee opgegroeid, hè. Maar toen was het nog van dat ik dus 1 of 2 dagen met één klant bezig was. Hè? Want ik denk woninginrichtingen, hè. En die dat kost nog? Ja, dat kost toen nog. Dus vloerbedekking, meubels, bedden, gordijnen, verlichting, potten, pannen, witgoed, noem maar op. Dus dan ging ze echt 2 dagen vaker, dat geen weer, dat ze met een klant bezig was. Oh, die mensen komen de volgende dag gewoon weer terug. Zo ging dat. En dan had John wel doorgedacht. En denk van, ja, Oude VND, jongen, en prachtige tijd. Echt. de roltrappen. Ja. Ja. Weet ze nog dat Ja. wij zien een keer bij, vlak voordat het dichtging, Ja. zien we nog bij de VND in Zittert binnen geweest met Ja. Ongerweg. Ja. Heb je gezien toevallig die aflevering? Nee. Maar vrij, ook zo'n anekdote. Als ze dus de leikens van wie heet dat, met de carnaval, wie heet dat, Nee, mensen. Nee, niet Leijmees, dat is ook een hele goede kennis van me. Maar dat was een etaleur. Ja. En toen in die tijd heet je nog spullen teren, weet ze dat nog? Ja. Ja. Dus, maar die gingen dus inrichten, die
die etaleurs, hè. En dan pakten ze zich een kunstbandrecorder en een kunstding en dan gingen ze de lui vragen, hè. Want mevrouw, meneer, we zijn van Speulenteren. Wat heb je te vertellen? Nou, we hebben... Verschrikkelijk. Echt geweldig. Dat kost toen nog allemaal. Volgens mij heeft je een riek leven gehad en heeft ze nog steeds een riek leven. Ik zal zeggen, met alle ellende en alle goede dingen, ik zou precies hetzelfde doen. Kijk. En als het morgen afgelopen is, is het afgelopen. Ik wil ook niet gereanimeerd worden, dat heb ik ook hier staan. Ik heb een geweldig leven gehad. Heerlijk.